Het is vandaag 31 januari. We zijn heel erg opgeschoten. Het glas zit erin, de spotjes branden. Nou, ik ga even een heel klein rondje maken dat jullie een beetje update krijgen. Het was een zwaar weekje. Nog wel even tijd gehad om naar de kapper te gaan. En dan is hier een goed voorbeeld van hoe het eruit gaat zien. Hier zit het glas nu ook in. En de spotjes hangen allemaal. Dus iedere staander heeft nu 3 spotjes, maar dan kunnen er ook 4, 5 worden. Zo. Dus de stilte van het eind van de week. We gaan daar stappen in de auto weer eindelijk eens even naar huis in ons eigen bedje. Nou. Vanaf deze kant zit het glas er ook al in natuurlijk. Jeroen is al dingen aan het uitschakelen, dus daar hebben we een hele donkere hoek. Ik heb gisteren een mailtje gehad van Ulco. Dat die prent ook de goede kant op gaat. Die is ook zo goed als klaar. Die gaat gerenderd worden en die komt dan hierheen. Die gaan we plakken. Jeroen doet vast het licht helemaal uit. En de Fanatics kasten staan ook al. Dan vergeet ik even te filmen. Daar heel veel die wand met kasten staan. Glas erin. En dan het leukste wat ik nu heb even ingericht, net als eerste object eigenlijk. Oh. Nou, is dit grappig of niet? Een beetje tegenlicht, maar dat gaat eigenlijk ook anders worden natuurlijk. Dit is het eerste tafereeltje wat ik heb laten maken door de poppenstee. Amy van Bokstel met de moeder. Nou, dit is echt wel super leuk, dit vind ik. Het is te schattig voor woorden. Hondjes die zitten te knabbelen. Nou, ze hebben er nog 3 van dit soort landjes. Heel mooi uitgelicht met speciaal licht. Dus die heb ik net even nog ingericht, want ze binnenkort hebben een persconferentie. Dus dan kunnen we vast eentje laten zien. En zo komen er nog 3 dadelijk. Van iedere periode weer 1. Nou, is het schattig of niet? Dus dit is het dan. Weer deze week. Volgende week even bij de brandweer bouwen. Dan gaan de maquettes weer hier. Nog 2 komen hierheen. Nou, dan gaan we echt wel helemaal afronden. En dan zit al het glas erin. En dan gaan we inrichten. Plakken, inrichten. Ik ben een beetje moe. Maar ja, je hebt er wel wat voor. Oké, tot filmpje nummer weet ik veel. Dag!